uitkijken is gewoon goed voor je. En waar is het dan gewoon goed voor? Nou, wat mij betreft voor je brein. Want als je kijkt naar kunst, voel je die opwinding. Dan denk je, yo, wat heeft die persoon nou bedoeld en gemaakt? Je gaat fantaseren. Dus kunst kijken is wat mij betreft een ultieme vorm van verrijking. Wat gebeurt er in je brein als je naar kunst kijkt? Kijk, heel veel, want je gaat natuurlijk iets inbeelden. Je kijkt ernaar en je denkt, oké, wat zie ik eigenlijk? Wat is er bedoeld? Oh, wat ziet die figuur er mooi uit? Of hoe knap is dat kleed allemaal gedrapeerd en zo? Dus je voelt wel aan, allerlei netwerken worden actief in je brein die dat bij elkaar brengen. Ja, dat is natuurlijk iets waar je gewoon urenlang naar kunt kijken. Waarom ik het heel fantastisch vind dat het onderzoek hier in het Mauritshuis heeft plaatsgevonden, is omdat je eigenlijk nog eens extra inzicht krijgt wat er gebeurt als je naar het meisje met de parel kijkt. Hè? Je kijkt naar die parel, je kijkt naar die ogen, je kijkt naar die mond. Er ontstaat een soort driehoek en dat grijp je gewoon. Je wil maar blijven kijken en je wil je blijven ook verwonderen en verbazen, maar ook genieten van hoe knap het is dat iemand dat zo in dat schilderij allemaal heeft neergezet. Nou, dat zie je in dat onderzoek nog eens heel duidelijk naar voren komen.